Zo. Eens even zien of Alit eens wel fit is. Halit! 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 Hallo nou! Ja, sorry. Ik ben even... Een total body workout. Zoek ze wat, ja. Dat zou het wel eens. Nou, ik ben op zich goed bezig, maar een workout in een sportskwallen? Is wel leuk, hè? Fitness in de sportskwallen, maar... Ik word joer als het zelf betalen was. Hey, zit ik deze keer een keiharde fitnesstraining, Jan, zonder dat ze een attribuut of een taststel nodig hast? Kom erop! Leuk! Dat een heel soort belangrijke spieren die ik eerst prima zelfs trainen. Zoals die buik bij Gelieks. Of die reg. Of de koeten. Spierboom vanzelfs, ek. Ja, die worden ek al sterker gewoon van rennen. Of fietsen. Of boatsen. Maar ik hou een paar oefeningen. Hey, die dit nog volle sterker meidje. En die kist hoe wat van. Je boeten bij Gelieks. Maar ik thuis. Of op squallen. Of in de sleepkamer. Daar gaan we. De allerbekendste, de push-up. Opdrukken. Dat is heel goed voor de spierboom. Voor de schouders, maar ook voor die buikspieren en die reg. Maar het is hartstikke zwier. Oh, echt. Als het voor de eerste keer doet, was het misschien maar een paar keer vol. Maar als het vaak traint, 3 keer in de week of zo, dan is het samen op 20 of 30. Of misschien wel 50. Dat is hetzelfde bij die buikspieren. Voeten omheen. Hon nijst in eren. Net achter de holle. Zo. En hoppakee. Zo. Kret zo lang dat het knap zeer doet in de buik. En dat is heel hindert niet. Dat is een heel goed teken. En dan krijg je er een prachtig sixpack van. Of hurken op ierskonk. Hoe noemt het daar? Ja, omheen. Ja, het lijkt een beetje saai misschien, maar het is hartstikke zwier. En je krijgt er sokkenjoekels van, jongen. Je krijgt er Sven Kramer. Maar het over worst vaststelt, ik echt een spierbal heb. Nou, wat standbank is, gaan op een verheging zitten, zoals dit. Drukst die zelf bij de arms omheen. Zwier, man. Nou ja, er zou King nog wel even droog in. Het is misschien nog wel het leukste om je eigen oefeningen te bedenken. Want er is zo'n soort mogelijk. En hoor dan Google's gewoon. Oefeningen zonder materiaal. En dan krijg je al die websites maar ideeën om van jezelf een lean, mean muscle machine te maken. Dikke doei! Oké, Alit, bedankt. Maar ja, ik had die dingen nog niet een keer.